God die de hemel en de aarde gemaakt heeft en al wat erin is. En al het werk wat hij eenmaal is begonnen te doen, nooit zal loslaten. Het werk van God, dat staat opgeschreven in het grote draaiboek van God. Dat is het grote plan waar God mee bezig is, dag en nacht. Want als het bij ons nacht is, is het ergens anders op deze wereld wel dag. Zoals de genade van God voor de mensen ook nooit voorbij gaat. Het draaiboek van God, dat is de Bijbel. Onze namen mogen de dag. Tinus Dauma zijn hiem is zijn riek. En zijn hoes de verste bestemming. Dat er hem als liedstrentenier van goed 60 jaar deljong had. Het is likwijls geen stil en waarom lutsen libben. Kriegel als een bij skrepte door de tijd. Het ouderlijk Westee, maar wat laan onder de reek van Burgum, is de basis van een warber en zelfsbewust bestaan. Ik ben hier geboren en getogen dat er dan zitten. En ik had dit huis van mijn ouders gekocht. Ik dacht bij mezelf, ik moet mijn ouders en zuster maar slag voorwezen. Want had ik het net keerpje, dan ben ik straks achter de feiten aan. En ik vond het wel mooi en ik hier zitten ervoor. Ik ben trouwens heel betijd opgehouden met het werk. Want ik denk, ik ben alleen en ik denk best zeker het verdwaan. Ik kon alle dagen mijn eigen dag invullen. Dat vond ik machtig mooi. Ik denk dan maar een beetje minder zitten op de bank. Elke zaak kom ik en is meer bij. Als je leven wordt zonder inkomen, dan mag je eigenlijk wel 1 miljoen hebben om van die rente te leven. Nou, ik had lang nog net 1 miljoen en toen ik nog lang net een heel miljoen. Nou, toen kon ik nog van de rente leven. Dus het kon ik nog wel maar minder dan van een miljoen. Sober, zuinig en dwarsem binnen de woorden die het bij Tinus passen. Maar de belangrijkste paadwijzer voor zijn bijzondere levensstijl is voor hem het woord van God. God zei zelf, wie mijn zoon niet aanneemt, heeft geen vrede met mij. Nou, die God was koud, is dat zelf al. Denk erom, je bent gevaarlijk bezig als je mijn zoon het aanneemt, als je me net in mijn zoon loopt. Dan ben ik meestal die probeer je om mijn goede werken in de hemel te komen. Nou, dat is net te verzinnen. Want het is al, dat is alleen maar genade. Iets genade. Ja, dit zijn bosbijen. Die had bij de firma Dauma had ze wij. En ik kweek ze zelf ook wel aan. Net omdat ik het net betalen kan, maar ik vind het wel mooi. Maar het is heel dreig om die dingen zelf aan te kweken. Het wordt wel mensen wel hier of 3 of 4 jaar. Ja, zo. Dit is van een jongen. Die heb ik zelf ook gekweekt. Daar zit een mooi beschermd tussenin. En daar zit er al jongen aan, een paar. Er zit meer jongen, maar die ben er nog afvallen. En zo, jij had in je steen. En ik heb daar nog in, daar toen nog 2 steen, die ben heel iets. Die ben eigenlijk wat heel gezonde bijen binnen. Want er zit ook citroensoer in. Dus die cellen van de meesten en dier, die moeten ze nou dan, komt van binnen niet weer uit, waar een nee-cel van komen. En daar is de citroensoer eigenlijk heel belangrijk, heel goed voor. Nou, en hier ben ik heel lekker. En in de Tweede Wereldoorlog moesten die Engelse piloten, die moesten sap drinken van de bosbijen. Want dat is heel goed, zijn nachtblindheid, konden ze beter zien, wat ze winnen. Die bos, dit is zwarte bijen, het wordt dus ik echt de zwarte bijen neemt. Jij ik aalbessen, dat wordt ook voor zwarte bessen neemt, maar er zijn in Nederland zwarte aalbessen. En dit wordt gewoon een zwarte bij. Zwarte bessen. En je zit een heel heeg vitamine C gehalte in. Wat voor jou is er vol als gemiddeld in een sinaasappel. Nou zo, dit zijn de Japanse bes. Zo, ik pluk hem in het roer. Die ben wel taai. Zo. Het is een hele mooie bes om te zien. Er zit een bladje ervoor. Hele mooie bes om te zien.
En ik ga lekker om te eten. Ja, zo, daar ben de reden bij. In het diepe besef van de vergonkelijkheid van het ierdske leven zocht Tinus met bewondering en eerbied naar alles wat de natuur te bieden had. Wielst er in de teksten van de Bijbel de grondslag van het eeuwige bestaan vindt. Maar wat zegt zij? Nou, bij u is het woord in uw mond en in uw hart. Dit is het woord des geloofs, het welk wij prediken. Namelijk, en die gij met uw mond zult belijden, de Heere Jezus, en met uw hart geloven, dat God hem uit de doden opgewekt heeft, zo zult gij zalig worden. Het geloof, ja, dat is, het geloof voor mij is het voornaamste wat er is. Ja, dat zit boven alles, hè. Boven het leven van de meeske, in wezen. Dus ja, bij de trots een meeske is het meer andersom. Maar ja, dat is voor mij, het zit bovenaan. Jezus zei, en wie gelooft, ook al is hij gestorven, heeft zijn eeuwig leven. Je mag van rechts naar links staan. Altijd in dit stekje. Bij het noodzakelijke werk komen door worden geen moderne landbouwmachines gebruikt. Het meen van het hiem kan krekkelijk goed met de hagen skeren. Een putje dat Tinus heel betoefd in is. En oorze rijdt een keppeltje skiep dat er bij het simmer op een palen hoert de wel mooi. Zo komt er al boerkind op zijn eigen wijze onder kost. De beskierde opbrengst van het boerenspultje is meer dan genoeg voor een man alleenig. Ik dacht ook een tijd, ik kon hier wel een gerdroegerij maken. Dit is nog veel beter dan een gerdroegerij, want dit is zonder kunstmest oproet. Ja. En dit is een greener woord. Dit is gas, dat knip ik. Mooi kwart spul, ik knip het altijd heel kort. Want dan droeg het vlugste. En dan maak je beesten het leefste. Dan, je had het niet geleerd als verfgas. Je kon er wat thee van zetten, zo lekker roekt het. En als het nog hierin door zit, dan roekt het nog veel sterker. Nou, dan ben je beesten de slucht op. Het bloed is net groen. Als het hierin door zit, dan wordt het wat geelachtig. Logisch, het breekt altijd over. Maar het hoort zijn kwaliteit. Maar dit is het allerbeste, hè, wat een beetje die aankent. Tinus is wies met zijn huis, dat ze vroeger met een gezin van 9 personen bewen. Wijnen en werkje onder één dak wie je doe heel gewoon. Die tijden binnen voorbij. Maar on het huis is zo'n doe praktisch niet verloren. Dus hoe zou weer in Borken werken. Je hier die stuttelingen. En dan, want die kaai vanzelf, ja, de wind wordt megen en die sloegen altijd met de stut. En dan rekken ze aan en dit knoop, want die kaai die van hier erom, en daar maken we dan van zo'n stutje in, en daar knopen we dit om vast. Maar dan rekken dat wel gauw los met het slaan, en dan weer het net zo best, want dan lijkt die stut in de stront. Dat weer er speciaal voor om die stut net in de stront komen te letten. Want als die stut in de stront lijkt en die komt die slaan, nou, dan kan je weer niet, dan kom je zelf onder de stront te zitten. Nou, dat is een gezicht vanzelf, want je wordt een meester komen. Nou, en je begint te stonken en je maakt altijd ontwasken. Dus ik moet met weer een gloeiende hekel, want als die stut los weer, dat is ogenblikkelijk dat die stut weer het knoopje. Ja, zo. Bij het gastijd, als het gas nou praktisch op weer, in augustus, september, nou nee, oktober zo wat, ik weet het niet helemaal precies meer, want het is het afgelopen. Dan gaan we jongens, je zit een door in. Die draaide dus deze kant uit. En die kraan, je had dus, dat weet ik nog, had je een pomp zitten. Die broekten we nou wel eens.
Maar later is de leidingwetter kwam en die pomp wie simmers droeg. Moeten doorheen weg een pomp, die staat op de hoeken en die is altijd water. Een heel lekkere water. Je had dus het jongfeestien. Je stond de keel. En je stond de hakkelingen. En daarachter, ja ik weet niet of je... En daarachter, de lijn wie al die bent te sliepen. Op stenen. En als we van Bergang, dan staan we op zeil. Wat werd stenenlijn. Dat in de winter weer ijs koort. Nou, dat is nog heel wat troost. Als de meesten nou centraal warm waren. Als het een beetje vrije, dan moet het verwarmen s'nachts lang. Nou, dat weer bij net zo, want we hingen net eens in verwarming. We moesten zat door de kelt opgroeien. Nou, en zeker om je nou al altijd een beetje koud is. Nou, dat is nou het verschil van vroeger en nou. Dit weer de opkamer, hè? De visitekamer. Dit weer de luxe kamer. Dit weer alles wat de meesten vroeger hingen in hun ermetijd. Dit weer een pronkkamer zijn ze wel eens, hè? Nou. Ik kom je nooit. Dat ga ik nooit mee maken, maar je lijn ik meestal niet te verslepen. Vroeger. Je lijn de vroeger niet te slepen en daar ik. Dat weer jongen aan mijn broer. Een heel knappe vent, de knapste van is al hier. En dat is mijn heid. Die is je filmen, vind ik bij de voordeur. Dit is de voordeur. Dit is je filmen. Nou, dit is mijn broer Jelle, mijn broer Ronne. En dit ben ik zeker, dacht ik. En dit is mijn broer Sietse. En dit is mijn broer Hans. En de oudste zit hier net op, broer Janet. En mijn zuster ik net. Hoe vaak bist je? Dat is heel ongelijk. Maar ja, en wat vanzelf op vet eten en uit eten. En dan meisjes en jongens op bed. Maar het is heel ongelijk. Ik kan ook anderen werk ik wat bidden. En ook een beetje problemen, maar als er een beetje zeer rent, dan wordt het iets onvoorziene omstandigheden, dan denk ik wel, dan bid ik ja, denk ik, God help me correct even. Denk je dat het helpt? Nee, natuurlijk, nee, daar weet ik niks van. Maar dat is gewoon een... Dat is gewoon een teken van dat is toch worst, dat God mij niet het leven weet. En dat is wat ze ermee bezig bent en het hacken wordt, als een ongeluk dan bid ik automatisch. Dat zit erin. En dat met ongelukken, ik denk wel eens, ik hoor wel eens ongelukken. Maar dan is het, denk ik, dan ben die ongelukken. Als je gelooft, ik wil net zeggen dat hij een ongelukken hoort. Maar die ongelukken die al hoort, die vallen in de regel altijd mee. God die vangt het in wezen een beetje op. Krijg of had een beschermengel bij die. En dat is bij iedereen zo. En mensen die het gelooft, als ze een ongeluk hoort, dan is het in de regel, dan valt het in de regel zachter, meer mee dan iemand die het net loopt. Bedankt je mij wel eens? Geweest. Dat die het voor op te staan. Dat die het voor op te staan. Dankt God onder alle omstandigheden. Ik had het moeilijk gehad. Dat is gewoon een gebod. Een man zonder vrouw moet hem zelfs redden kennen. Etensieren, huishimmelen en kleinwasje. Van waar het net oorswend is, jij het er al je gewoon bij. Tinus wint hem direct net van wijn. Hij had er wel aardig iets doen. Moderne apparaten komen er in het huis net om te pas. Maar met oplossingen dat goed hoe nooit is, kreeg het alles handig zijn beslag. Nee, dat is net zo skien als het leiding werd. Maar ja, dat is misschien genoeg. Het besleur van de huishouding jouwt hem tegelijk de gelegenheid om dieper na te denken hoe de zin van het bestaan. Zo. Doe ik om het optimaal de warmte te benutten, dan krijg ik dit in een krant eroverheen. Dan je het in je warmte vullen.
En dan bloedt de pannen langer warm. Ja, in de zomer valt het boven mij hier net te raar. In de zomer heb ik al hier vol gauw heater, hè. Het eet maar eten, zie je niet. Het scheelt wel een kwartier in het zien van het eten. Het is vol gauw geer. Er is wel een kneper erbij. Zo. Het hek het al je water optreden. Zo. Nou. Waarom hast du al je plastic om het oorjocht? Oh, dit om het skin te horen, hè? Zo, dan bloedt het al je mooi skin. Ja. Zo, ik hoe, dit ding. Ik hoe dit ding nog skin te maken, want er zit wel een bak onder. Ik hoe die bak zelf, want er zijn al die tegeltjes die erin zitten. En daar had hij een beul voor werk om die skin te maken. Mijn mama hier drukt een heel beul voor werk om. En dit werd al iets zwart, hier zien. Dus daar heb ik altijd een mooie bak eronder, dus alles wordt opvoen. Maar ik had een gloeiende hekel om altijd hetzelfde skin te maken, wat net hoeft. En het kost een soort ergernis. En dan maak ik het één keer in de 14 dagen zoals kinderen zo wat en dat samen kleren. Ik zeg, dit kan je wel zien, dit is wel mooi. Nou, dit nog heel mooi. Zo. Ja. Zo, dit glad. Maar dit verder is droeg. Zo, en je hebt het altijd in die sporing zitten, had ze altijd een beul voor werk om het skin te krijgen. Daar heb ik ook het zo. En waarom hast die pannen nou op het vuur zet? Voor de wask. Dan was die het wasje. Ja. Ik was het heen naar die mens. Dat had ik wel eens een beetje heen weggegaan in het begin. Dan wist ik net, dan deed ik het teasers weer en dan scoorde ik het tot op van je woorden daar. Maar ja, dat is pijn ook. Dan denk ik, oh, ik zal het nieuwe doen. Maar nee, dat vind ik niet, had ik geen zin in, want ook morgen maar. En dan scoorde ik van je woorden daar en dan op het week weer om en dan maakt het nou wel eens een keer. Ja, dat Komt er nog omheen. Zo, dan komt het meestal, wanneer het gebeurt wordt dat er een beetje water omheen en je het met green, dan vangt het meestal mooi op. Dan krijg je de spul de eerste klap. Dan moet het al raar heen, wil daar nog vocht op het kleed komen. Want ik hoor, als je het netjes is, wil ik het netjes horen, zolang mogelijk het ken. Want ik kan hekel aan dat het smaak wordt. Ik ben heel skin op mezelf. Dan lijkt het misschien net als dit zo, maar zo, nou. dit is de wasstobbe. Zo. Zo, die weet ik weer smaak. Dit maak ik op een duur. Ik wil wasje, want ik ga dat jet zo, dan vindt het niks. En die doen we zo. Nou. Waarom hast die zakjes aan, Tinus? Ik vind het vernofelijk. Het is wat glad, hè? Ik vind het vernofelijk. En het is vol tot iets als troef. Ik vind het vernofelijk. En het smaakt zo vlug net. Maar zakjes. Smaakt wordt het altijd. Dat is een vast gegeven. Maar nu is het zo vlug net. Ik vind het vernofelijk. Nou verdeel ik het in protsjes. Ik doe het van een morgen wat oor in een verhouding. Want ik ben altijd ik doe het soms wat oorloos. Dan ontdek je soms wel een oording dat het voor het vleuren kan, of het handiger. En je mem die jij er altijd in de wask? Ja. Oh, die met de hand weer. Toen is het wel makkelijk. Ja, ik hier het hele... Ik vond het benoffelijk. Maar ja, dat hoort een keer op, hè. Dat had ik mijn huid en mem toen al een keer bij het leven was. Ik zei, het is al je nog mooi en aardig. Maar één keer hoort het op. Want alles komt nee. Ja, hij had zo'n protte verdriet gehad dat je huid overleden is en zo. En je mem. Ja, zeker. Mijn mem dat wil niet verviefd worden. Daar ben ik nog wel een beetje voor in, maar dat wil niet verviefd worden. Ik zei, ik moet wat beter op hebben. Ja, dat is zo, mijn mem en huid.
Dan denkt ze, dan zit ze gewoon op een nullijn, hè. Waar was het indriet van je man of van je heid? Nou, van de man, denk ik. Ja. Waarom bist je nooit onder vrouwenrekken? Nou, ik had wat proberen, maar ik had vroeger altijd druk. En in de basis, ik zei op een gegeven moment in mezelf, nou wil ik net elke keer als een hondje achter een vrouw moet rennen, een vrouw moet rennen, maar daar had ik me nog van. Goede verplichtingen, al die verplichtingen, daar ben ik al vrij van. Ik zeg wel eens, ik vind me heel gelukkig als ik alleen ben, want ik hoef nergens tijd om te besteden. Ik ga zeven van tijd wat dat betreft. Ik hoef alleen maar aandacht om mezelf te besteden, net om een vrouw. Ik vind het machtig, want dat is altijd wel wat. Dat gaat mijn huid met me wel doen. Dan doe je nog nergens op, maar je zit er kwam eigenlijk altijd op te jutten. Met eten zit er kwam altijd om te zien. Dan word ik de leerten jaren. Die ken ik nog wel iets jongen, maar alleen ik ken die tijd alleen nog wel op. Daar hoef ik helemaal net een vrouw bij te broeken, om die tijd op te meten. Ik kom naar feest kwart in de tijd, want ik ga je een televisie, ik lees in kranten, want ik ben al die tijdverslinders. En dan kun je radio, want er ben een saf voelt, dit je omjongen, die klikt zich. Dat een optreden net zo, maar in een scène meid het. Dan zit de klietje op het nok te fluitsen, hele mooie deuntjes. Nou, dan hoeft er net een radio voor, want dat is machtig. En het kost me helemaal geen energie. Die vogel die doet het zelf. Ik zeg altijd bij mezelf, wat ik bieden mag, dat regelt God wel. Nou, dit is klaar. Super skin is het net. Het hoeft om ik net altijd maar net stjong, dat is bij mij het criterium. Want stjong kan ik zelf ook een hekel aan. Even naar boven. Nou. Dit hekje had ik nog op amberskolen maken. Dan weet ik net dat het nog in de eerste of in het tweede klas weer. Maar dat wordt nooit Zo stel je naar hemel komen? Ik? Zo. Ze zeggen wel, dit is niks zeker, maar ik geloof veel dat ik in de hemel kom. Ik denk wel, dat mag ik net denken. Maar ik denk veel te vaak, als ik niet in de hemel kom, dan ben er een soort mee niet direct niet komen. Maar dat mag ik vanzelf net. Dat mag ik niet denken. Waarom mag je dat niet denken? Nou, dat wil ik niet denken. Maar dat denk ik wel eens. Ik denk, als ik er net kom, dan ben er een soort die direct net komen. Net dat ik nog zo op een hoog niveau viel, dat net. Maar ik doe er alles voor. En ik ga er alles voor doen.